Hallo. Nou, welkom in het Aardhotel. En dat is de vogeltjeskamer. Oh, wat leuk. En deze kamer die is van Albert Jan Visser. En Albert Jan Visser, dat is een fictief figuur ontsproten uit het brein van O.C. Hoijmaier. En O.C. Hoijmaier is een kunstenaar uit Spanje. En die heeft al deze vogels, nee hij heeft de vogels net te maken, die heeft Albert Jan Visser al die gekweekt. Zo, dus wij sliepen in de natuur, lieken het wel vannacht, denk ik. Ja, Net. maar ik verklap je mee, er is één knop, doorst om alle vogels bestel. Dat scheelt. Oh, Hier de kamer van Age Hartzoeker. oh ja. En de kamer Jit Nest. Zo, dat is heel oorswer. Compleet oors. Dit is de kamer Verschijnen, Verdwijnen van Sigrid Hamelink. En die keust een kamer al je wel, want bij Wolvengeer daar in de buurt heeft zo'n mooi Batavershuske. Dat is haar huske, daar heeft zij altijd exposities. Maar zij werken dus met porselein en met keramiek. En dit liet heel mooi de vergankelijkheid liet het zien. En hier is het ik heel mooi de kamer te beleven om inderdaad even listen te gaan en dan zo op die manier niet zo dingetjes bij jou. Zo. Dat is mooi. Zie je die kraai? Wie is die kraai? Lekker maar. Het Aardhotel zit wel op een hele bijzondere plek, namelijk bij een verpleeghuizing. Nou, ik ben al op zoek naar bewoners om te leren wat ze ervan vinden. Apart, maar het verandert toch allemaal. Dus dat die mensen en omgekeerd de bewoners van hier geconfronteerd worden met hotelgasten en andere mensen, vind ik heel belangrijk dat het meer in de maatschappij komt wat hier zich afspeelt als patiënten. Dus maar andersom dan? Andersom, daar bedoel ik ook andersom mee. Dat is niet alleen hotelgasten, maar ik trek ook heel veel jeugd hier aan. Dus jongens van de voortgezet onderwijs die hier komen spelletjes doen en met mij wedstrijden doen. En dat de mensen van de bewoners van hier geconfronteerd worden met de jeugd. En dat de jeugd geconfronteerd wordt met het wel en wee van de bewoners. Dus een beetje levendigheid. Levendigheid is heel belangrijk, ja. Lekker kussen. Dat zucht er heel lekker uit. Het roept ook heel lekker. Ja, shit, dat zou maar wat haar. Daar waren je lekker van, of net? Ja, goed, hartstikke mooi. Dat weer de bedoeling. Nee, we hebben lekker slipt en het weer, we hadden vroeger nog wel even erin. Maar voor een mooie roer, dat is toch wel lekker. Dus alsof je een maatje wist. Ja, dat is ik zo.